Goeie. In 1984 wie er een tegendrok bezochte spannende reedsgekomsten van de gemeente Nijevert in de sporthal van Starum. Toen de reedsleden erin kwamen, ging een man uit het publiek staan en griepte een reedslid bij de straat en zei: "Als net dorst wat ik zees, dan best van mij." De geerkomst is gewoon begonnen. Soks is soms zo oud als de politieke wegen in het oude Rome. En over Zwaluwen en Warkum die voetballen al lang met in elkaar. Gewoon meestal wie in de oude man kandidaat reedslid. Ze stien mijn namen en tannamen op de listen van de ontelbare politieke partijen die bezochten in de reedzaal te komen. Maar toen blikte dat ze keerden waren, binnen een hulsoort ervan tegen benauwd worden. Wat hè? Ze ben hudder fotteren onder de harden erin kennen. Gewoon waren net gefeliciteerd, maar dan zei er iemand: "Als maar dorst wat ik zees." Nou ja, dat nemen ze nou bedriegings en ze vlechten naar de schoolkelder. Gewoon kwam er alleenig voor haar partijen. "Oh nee, dat is mij te drok, jer." Gewoon door de verantwoordelijkers net te nemen. En er wie en ik die er bij vakkarstem inkwamen, maar die doen het ik niet. Somtijden kon net ieder wat aan dwang, ja, liekers op het aanbelangen. Wet skierden leu elkaar op een listen en aas in de reedzaal werd inkomen. En dan zou er saslijn worden dat het beter wie om alle maar voor te gaan, zei de mediator. Maar dat eerder mijn wiefke op zoon, maar daar ineens de karren loeken. Ze ben zo onervaren en net goed bijpraat dat ze na een paar dagen al de schrik kregen van wat haar op de holle hinget. Ik ontkom net aan de gedachte dat de partij aan jou een mooie, lange list had dan dat ze sissen matten, er wel net in echt in de rieën. Het resultaat is dat al die lui die gestemd hebben op iemand die er net in wil, dat die net wegstemmen. En dat als je stemmen op een partij die erin omgriept, dan stem je net weer. Hoe fjouwer hier is er nog 20% van de stemmers oer. Die staan al hier op een list, zonder dat ze erin gaan.